daar. Lieve mense, gemeente van Christus. Nou, afgelope 2 dae, het was so druk. Ook hier naaste pastorie. Om Vrydagoggend om 6:00 stond ek op, kyk na buite, parkeerplaats, nada. Niets. Om 7:00 begon het doodgewoon. Het was 'n ongelooflike 2 dae. De afgelope weke hebben wij samen toegewerkt naar de Bethelbazaar. En toe, de laatste 2 dagen, was echt intens. Er is hard gewerkt. En wij hebben enorm genoten. Het was, ja, denk maar aan gisteravond, een sociaal feest. Bruisend samen zijn. Om zoveel om ons heen. Maar nu is het drukte voorbij. En hier zijn wij in de stilte van deze dienst. Gisteren is voorbij. Natuurlijk zitten wij ook hier met onze eigen leven. Een afscheid en veel andere dingen. Maar hier zijn wij vandaag als een uitnodiging van God om op adem te komen. Voor mij, en hoop ik ook voor jullie, is vandaag echt een pastoraal moment. Een tijd voor jezelf en voor God. Het is een overgang van het uiterlijke vreugde van de vorige 2 dagen en van zakelijke succes naar een persoonlijker, hoop ik, eerlijk, innerlijk moment. En dit lezen wij in Johannes 16. In dit verhaal bevinden wij ons op de laatste avond voor de kruisiging. Stel jezelf voor. Jezus weet het. Zijn discipels niet. En toch spreekt hij met hen. Hij is alleen met zijn discipelen. De buitenwereld is even buitengesloten. Het staat buiten. Het is nu een tijd voor een overgang. Een fysieke aanwezigheid van Jezus na zijn afwezigheid. En dan de komst van de trooster. De manier waarop Jezus met hem spreekt is echt, laat ik het weer zeg, pastoraal, intiem, persoonlijk. Hij bereidt zijn vrienden voor van kind zijn naar volwassen zijn. Nu gaan jullie alleen zijn. Het is een overgang naar een nieuwe manier van leven. Om met een nieuwe verantwoordelijkheid voor een eigen leven, geloofsleven te nemen. Een einde, maar een begin. En daarom gaat het over 1 woord. En dit woord kwam deze week ter sprake. Woensdagmiddag had ik een gesprek. En de gesprek gaat over zielzorg. Ken je het wel? Het woord zielzorg. Denk ik niet. De meeste van ons denken, ja, zielzorg. Wat is die? Interessant genoeg krijg ik ook op mijn boekrak 2 boeken. 1, Care of the Soul, zorg voor je ziel. Een mooie boek. En interessant genoeg, Handbook of the Soul, handboek voor de ziel. Die hebben wij niet gelezen. Hè? Wel de Bijbel, maar niet zoiets. Care for the soul, zielzorg. Wat is zielzorg? Is iets anders dan zorg voor onze gezondheid. Die doen wij allemaal. Ik ook. Dan voel ik mezelf rot naar de arts. Of naar mijn vrouw.
Wij zorgen voor onze kleding. Die doen wij. Wij zorgen voor onze voeding en voor huisvesting. Maar sielsorg raakt een ander kant van onze mens zijn. De tyd waarin ons leef, ja, dit word de siel, wie ek ben, mijn eigen welzijn echt verwaarloos. Hoe praten wij erover? Het is echt moeilijk. Hoe spreek ik over dit wat binnen mij zit? Ja, wij hebben het niet geleerd. Daarom is het makkelijke manier om erover te spreken, is om te praten over verlies. Verlies. Is er hier iemand die nooit een vorm van verlies heeft gekend? Moet ik zeggen, laat zo'n persoon maar staan, opstaan. Is er iemand die nooit een vorm van verlies heeft gekend? Ja, ik wil toch een kleine verhaaltje, vergeef mij. Nu komt de improvisatie. De dominee stond op de preekstoel, hij vraagt, is hier iemand die nooit heeft gezondigd? Ja, het staan oom Piet staan op. En allemaal weet, oom Piet is echt een boosaard. Nou, oom Piet, hoe is het dan nu met u? Nee, ik sta niet hier namens mezelf, dominee. Ik sta hier namens namens de eerste man van mijn vrouw. Want in haar ogen was hij perfect. Maar als het gaat over verlies. Als het gaat over verlies. Dan kennen wij eigenlijk allemaal het. Het zit hier binnen. Echt in onze ziel. Verlies van grootouders. Ouders, een echtgenoot. Een kind. Verlies van gezondheid. Of verlies van een dierbare vriendschap. En juist in de momenten van verlies worden wij geconfronteerd met onze ware zelf. En dan komt de vraag, hoe zorg ik voor mezelf? Jezus maakte de discipel bewust van zo'n nieuwe fase, van hunzelf, van verlies. Hij bereidt hen voor op iets anders, om bewust te zijn van zelfzorg. En wij kunnen, en dan noem ik doodgewoon 3 dingen, 3 lijnen trekken uit wat hij zegt. Het eerste is innerlijke voorbereiding. Jezus zei, dit heb ik tegen jullie gezegd, zodat jullie niet ten val komen. Zodat jullie je herinneren dat wat ik heb gezegd. Goede zelfzorg is dat wij de realiteit van lijden niet negeren. Hoe kijk ik naar jullie, lieve mensen, als ik besef, iedereen van ons kent verlies. Kan ik met harde ogen, kan ik met veroordeling, kan ik met verwijt? Het kan toch niet? Dan kijk ik ook naar iedereen met zachte ogen. Want iedereen had op zijn eigen manier ook zwaar. En wat Jezus hier doet, is om zijn discipels voor te bereiden op een eigen innerlijk lijden. Weet het. Hij sust zijn discipels niet in slaap. Maar hij geeft hem
en mentaal kader. Word wakker, weet dit. Nou dit is niet pessimisties. Het is niet, ja, wat het de dominee dan vandag alleen maar over verlies. Nee, dit is een werklikheid. Vanoggend sprak ek met 2 mense die ook 'n huisdier verloor. Verlies. Dit is 'n werklikheid. En daarom kom Jezus met 'n uitnodiging, weet dit. En wees zijn daarom sag met jouself. Ek ben niet volmaak en ek hoef echt niet volmaak te zijn. Dit is wat Jezus zegt. De tweede, erken je pijn. Jezus zegt heel eerlijk, omdat ik dit tegen jullie heb gezegd, is jullie hart vol droefheid. Weet het. Nou, dit is echt mooi om iemand te zijn die met een glimlach lopen. Is het niet? Maar dan weten wij wel, er zit ook iets anders. Een werkelijkheid. En dan kunnen wij zacht met ander zijn. Jezus negeert een verdriet niet. Hij biedt geen goedkoop geluk, maar erkent de afscheid en de onzekerheid. En dat dit simpelweg pijn doet. En de zielzorg is het essentieel. Laten wij weten dat pijn gezien mag worden. Want zo zijn wij mensen met elkaar. Maar dan maak het een deur open voor een nieuwe werkelijkheid. En dit is belangrijk. Jezus belooft de Heilige Geest, de trooster, een advocaat. Iemand die met je meelopen. Je bent niet alleen. Laat dus weten dat jij ook in jezelf met innerlijke vrede kunnen leven. En dit verhaal beweegt mensen van kinderen naar volwassenen. Wie zorgt voor jou, papa? Wie zorgt voor jou, mama? Nu dat je pa en jouw ma niet meer is. Weet het, dat je ook voor jezelf moet zorgen. Zijn zacht met jezelf. En dan klinkt 1 Petrus 3 zo mooi, als een warm bemoediging. Wees allen eensgezind. Dit is een droom. Welke soort van gemeente is het? Waar wij echt eensgezind kan zijn. Leef met elkaar mee. Dit hebben wij gezien. Heb elkaar lief. Toch een uitdaging. Makkelijk voor mij hoor. Met jullie. Heb elkaar lief, vergelden geen kwaad, zegen. Wie leven lief heeft, zorg voor zijn tong en streef naar vrede. En lieve mensen, zielzorg, daarom zijn wij vandaag hier. Mag het zijn dat wij met brood en wijn horen. Ik ben je God. Hoor het. En dit is wat wij vandaag vieren. Dit is wat wij vandaag vieren. Amen.